Welkom, Waterman mensen. Het is de week of 18 tot en met 24. In deze week hebben jullie mee te maken met een heleboel geld. Dat sommige van jullie hebben mee te maken met een ramlio of een boodschappenman. Nou, als je ziet, maandag is een situatie waar soms soort van communicatie jullie Waterman mensen komen achter some sort of long-term stability van deze persoon worden. Is zoiets als jullie recognize dat deze persoon sprak de waarheid niet over some sort of a long-term stability, over some sort of a contractual agreement. Mensen are recognize that Aram Leo het geliegen en bedriegen over some sort of a communicatie, documentatie. En hier en jullie Waterman gaat even stevig in je schoenen staan, omdat jullie Waterman krijgt documentatie en informatie over deze Waterman weeskol of deze rambly of boodschappenman. En hier is some sort of a problematic situatie voor heel veel van jullie als een Leo. Het tower moment voor deze man, een eind voor deze man. Omdat mensen krijgen nou data en informatie over deze man en hebben een inzicht van wie deze man is. En heel veel van jullie Waterman mensen gaan stevig in je schoenen staan, zodra deze man kunnen best wel wat geld aan jullie teruggeven of gaan terugbetalen. Informatie komt uit dat jullie Waterman mensen was niet van op de hoogte. Als we bekijken, dus is de 6 van zware. De 6 van zware is Mercury. Mercury in Waterman. Mercury in Waterman is over communicatie. Communicatie dat komt uit over een ramely of boodschappenman. En heel veel geld. En voor heel veel van jullie, je hebt problematische situatie met een Leo. En jullie Waterman mensen, het is een week waar jullie Waterman mensen komen achter dat een Leo documentatie of informatie is niet boven water en het klopt niet. Jullie Waterman mensen is nou verrast om data en informatie te krijgen. Dus er is heel veel zorgen surrounding een Waterman. Een Ram Leo, een boodschappenman. En als jullie zijn in relatie getrouwd of je broer of familielid, jullie komen achter dat deze persoon had de waarheid niet gesproken en daar zijn heel veel geld dat deze man heeft verdiend of zo. Want hier we zien de energie of maandag. Je krijgt informatie om te weten dinsdag over deze man en heel veel problemen. Dat deze man is nou teruggekomen in. Op woensdag, heel veel communicatie is nou boven water gekomen en jullie Waterman mensen is zeer verrast om te weten iets over een ramely of boodschappenman. Zeer verrast omdat je hebt data en informatie dat leven op dat deze man had de waarheid niet gesproken. Als we bekijken donderdag de communicatie tussen u en ramely of boodschappenman gaat even opleveren heel veel informatie en communicatie wat je was echt niet van op de hoogte. Je staat stevig in je schoenen om je familie te beschermen van deze persoon en te beschermen je familie van een zeer oneerlijk spelletje. Dat je ramely of boodschappenman had tegen je familie had gecreëerd. En jullie Waterman mensen gaat echt stevig in je schoenen staan. Heel veel van jullie Waterman mensen, however this come up, is dat problematische situatie. En heel veel van jullie krijgen problemen met een Leo. En dit is een situatie omdat deze Leo-man recognized dat hij of zij is nou gepakt met whatever. Deze man nou recognized wat zorgen voor deze man. Deze man samen met een stier en een tweeling hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En nou jullie Waterman mensen staan stevig in je schoenen. Ten eerste ga je je familie beschermen van deze persoon. Maar met informatie dat is boven water gekomen, staat jullie nou to recognize dat deze man hebben jullie helemaal gespeeld. En hier jullie Waterman mensen recognize wat is gebeurd. Heel veel zorgen en beoordelingen
voor een Ramley of boodschappen man. Heel veel van jullie Waterman mensen draaien ook naar deze man. Vanwege dat jullie Waterman mensen is nou achtergekomen dat deze man heeft heel veel geld genomen. Dat was niet gebaseerd. Het was niet voor deze man. Deze man is in some sort of a huge financial problematic situatie. En jullie komen achter waar deze man zijn geld heeft gekregen en hoe deze man zoveel geld heeft gekregen. Dus voor heel veel van jullie Waterman mensen, je krijgt nou inzicht over een ramman. En deze ramman is een oude persoon dan jou, zeg maar zo, of in de leeftijd. Heel veel van jullie recognize dat een stier en een ramman uit dat en informatie dat was niet van ze, of ze manipuleren of copy some sort of data of informatie. Heel veel van jullie gaan nou recognize dat je Leo en je tweeling had some sort of connection. En deze mensen, je staat stevig in je schoenen om een tweeling en een Leo te beschermen. Je beschermt je familie van een tweeling en een Leo. Zo kijk in het huis van vrienden, heel veel van jullie krijgen om te weten, soms soort van informatie over vrienden komt uit en jullie krijgen inzicht over vrienden en is nou van op de hoogte. Wanneer we kijken house en werk, soms soort van onverwacht informatie komt uit, wanneer ik kom op de house en werk. En heel veel van jullie dat is getrouwd met een ram of een Leo problematiek situatie, omdat je krijgt soms soort van informatie over je partner en zijn familie, oké? Als we kijken in contractual overeenkomst, heel veel van jullie Waterman mensen gaan recognize dat een Leo en een tweeling had some sort of a contractual overeenkomst dat was niet gebaseerd op fighter en een weeskal had deze persoon geholpen om some sort of data en informatie te krijgen en mensen krijgen inzicht en recognize the undesirable play van een weeskal en een Leo man. Dan wanneer we kijken de House of quarter term contractual overeenkomst, heel veel van jullie gaat recognize dat een Leoman had heel veel geld genomen. Dat was niet voor hem, maar het was voor een Scorpion. En mensen gaan nou inzicht krijgen how een Leo of een Scorpion person opgelicht heel veel geld, heel veel zorgen is hier wanneer het komt op to jullie Waterman mensen en een stier en tweeling heel veel zorgen, omdat een eind is hier voor een tweeling. Als we kijken in de huis van de huis van Venus, we zien de huis van de boodschatter en de Ophiusus, soms soort van informatie komt van de boodschatter naar Ophiusus, dat hij was niet van op de hoogte. Jullie Waterman mensen werken samen en collaboreren met een stembok om some soort van problematische situatie op te lossen, omdat nou jullie Waterman mensen recognize dat daar was een zeer oneerlijk spelletje dat een Ramley of boodschappenman heeft tegen een stembok gedaan. Daar is probleem en informatie komt op uit de workfloor dat je was niet van op de hoogte. In je huis Waterman mensen, jullie Waterman mensen, ga je draaien. Je rocket draaien tegen een Leo, omdat je recognize dat een Leoman was niet goed bezig. En een Leoman, hoe een Leoman heeft heel veel verdiend. Voor sommige van jullie is een Leo, voor sommige van jullie is een boodschatter. En daar ga je nou recognize dat een Leo en een boodschatterman in je leven, of dat je hebt mee te maken, is nou in problemen om heel veel geld even terug te gaan betalen. Dus als we recognize, hier kunnen jullie zien dat heel veel van jullie Waterman mensen krijgen heel veel informatie over een Ramley of boodschappenman. En deze informatie is niet goed, omdat door deze informatie te krijgen, jullie Waterman mensen gaat afstand nemen van deze persoon, oké? Omdat deze brengt heel veel zorgen en de zorgen van deze persoon, jullie Waterman mensen gaat zeggen, ja, weet je, dat gaan we niet doen. En ik zie heel veel contractual overeenkomst dat jullie Waterman mensen gaat even achterkomen dat een Leoman en een tweeling
Het soms op de contractual overeenkomst dat niet gebaseerd op feiten en hoeveel geld deze mensen hebben verdiend en gekregen aan de volste benodigdheid. Dus beoordeling, zwaar beoordeling voor een rammelie of boodschappenman. En het is around heel veel geld dat deze persoon heeft genomen aan de valse benodigdheid. En jullie komen daarachter, misschien is familielid of zo, whoever it is. Jullie komen daarachter dat some sort of overeenkomst dat Hele en de tweelingen hebben is niet gebaseerd op feiten. Oké. Namaste, tot volgende keer.